Hier in Waterswoud wennen de familie Visser. Geen visfanaten, maar echte sneeuwliefhebbers. En dat is de Sjen. Naast haar hoes binnen alle jaren sneeuwsculpturen te bewonderen. De familie had de afgelopen sneeuwdagen net stilzitten. Vorige keer, toen gingen we echt al een trekker maken. En toen kwamen we op het idee, nou zandig, pak sneeuw. Toen dachten we maatje nog maar een peer. En toen leidde er uiteindelijk zoveel sneeuw dat we meerdere dingen konden maatje. Van een hinder en een dolfijn ont een hoen. Neert is de gek voor de vissers. We eerst een beer maken. En met een heel groot hart. Want dat wie van Valentijn. Die hebben we op waas die maken. We hopen dat er op vreed nog steekt. En die had het red, hè, tot vreed. Ja. En toen hebben we daarna, toen ben je begonnen wat uit te takelen. En toen hebben we daar een hoen van maken. Waarin van de tiert hebben we eerst nog een hinder maken. En nog een dolfijn, dat is Dirk zijn lievelingsdier. Die echt helemaal glimmeren. En toen dachten we, nou, wat zullen we nou meisje, een dolfijn. Want mijn broerke wil heel graag een dolfijn. Ik vond het best, want het is toch mijn lievelingsdier. Ik wil het eigenlijk wel graag. Ik rol vooral de sneeuwbal en mij maken de dolfijn. We moeten de taken wel een beetje verdelen, hè? Ja, dat klopt. Het is altijd leuk om iets moois te maken te creëren. En je weet het is maar even, het wordt net te lang, dan zitten we voort. Maar we hadden toch een hele beetje plezier van haar. Ja. En de meesten hadden er plezier van, want die in de foto's van doen. De hoen Hera kwam even deel om het sneeuwsculptuur te bewonderen. Die speciaal voor Hera maken is. Anne Witske die keurt het altijd voorbij, dus die zegt dus wel beter. En Hera is door mij. En Hera weer een beetje jaloers, hè? Op de dolfijn en op het hinder. Dus toen hebben we Hera beloofd om een standbeeld voor hem te bijten. Dus dit is een boan. Ja, we gaan nog een hoen op de buurt, dus misschien moeten we nog in je meidje. De familie bloot voor eerst nog genieten van de sneeuw. Arenda die zei, we kunnen hier nog wel een skipje meidje. Dus we zouden eerst even te winkelen, maar als we weer omkomen en de sneeuw plakt, dan zullen we zien dat we nog een skip op de poorten krijgen. Maar dat denk ik eerlijk zijn net dat de sneeuw plakt. Van Mickey misschien wel, hè? Dan had de zinnen er wat langer op staan. Dan raant het weg. Ja, dat klopt.